Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort. Letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisatie. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Oké, en na een lange tijd hebben we meneer Nerkus ook hier op Kulturu TV. Meneer Nerkus, net voor uw huis hebben wij hier stem nummer 1, Chan, president. U wordt elke dag wakker en u ziet dat. Wat is de eerste dat in u opkomt? Voordat ik verder ga, wil ik de president condoleren met het heengaan van zijn broer. Ik wil de samenleving condoleren met het heengaan van gewezen president Jules Albert Weidenbos. En ik wil iedereen in binnen- en het buitenland groeten. En beterschap toewensen voor degenen die ziek zijn. Ja? En de anderen die wat te vieren hebben, wil ik feliciteren. Toch? Dus maak er een leuke dag van. Toch? En God bless you all. Je vraagt me wat ik moet doen. Ik zie elke dag Chan. Ja, ik zie dat. De mensen kunnen het zien. Geen probleem, daarboven. Ja. Toch? Daar zo staat Atendoro. Maar ze hebben die leuze niet afgemaakt. Hè? Atendoro voor Skopku Chan Guadoro. Dat staat eigenlijk daar. Toch? Maar ze zijn vergeten om de rest niet bij te zetten. Dus tussen kan je wel maar verras Chan dat maar werken aan bij me. Toch? Dat asamus de Atendoro voor Skop Chan Guadoro. Is dat weer? Dus wat moet je daaraan doen? Hij is nu als een spartelende in het water om wat zuurstof te krijgen. Dus ja, we kunnen hem laten nog een beetje ademen tot 25 mei. Maar goed, meneer Mike, u heeft vanmorgen gelopen in de stad. Ja. En ik zie dat andere partijen geld geven, 1000 SRD, dit en dat. Maar doet NDP ook dat? Zover ik weet doet NDP dat niet. Maar waarom? De mensen die bij de NDP komen, hebben hart voor Suriname. De mensen die bij de NDP werken, de mensen voor de NDP werken, de mensen die het opnemen voor de NDP, doen het uit hun hart. Dan je hoeft ze niet te betalen, toch, waarbij ze dan eigenlijk zichzelf en de samenleving voor de gek houden. Ja toch? Want iemand die geld neemt om voor jouw propaganda te doen, toch? Ja, komt het uit zijn hart, zijn of haar hart. Toch? Dus ik zou zeggen tegen de mensen, gaan jullie meer geld halen? Toch? En praat een beetje voor Bobo Show dat hij zich lekker vindt, dat je voor hem gesproken hebt. Dat hij dat geld niet zomaar gegeven heeft. Ja? En dan 25 mei dan stem je NDP. Meneer Nerkus. Voorusan ego verkeerd, want we zien CBB-paspoorten verdwijnen. RRDR, wel of handtekeningen en de standaard. Hoe staat het met al deze problemen? Kijk, in de verkiezingsperiode heb je altijd je hebt momenten waarbij wanneer mensen stukken komen indienen zijn ze laat. Omdat de wet zegt van 8 tot 3 uur en laat is laat. Ja? Dus als je laat bent, ja, je zou in beroep kunnen gaan, maar in principe zou je daar niet meer mee kunnen doen. Ja? Dat andere van VLS, van het rechterlijk besluit. Kijk, ik ben niet in het hoofdstembureau. Ik ben niet in CAS. Maar persoonlijk vind ik dat het om RR-lieden gaat. En ik denk dat VLS ook alle nummer had op de lijst. Dus, en de lijsten waren nog niet gedrukt. Dus voor mij part, laat ze gaan. Toch? Laat ze meedoen. Toch? Maar ja, de rechter heeft anders beslist. En
men wil buigen voor de rechter en men moet buigen voor het oordeel van de rechter, toch? Dan moet men maar buigen voor het oordeel van de rechter. Want in het 8 december proces was de uitspraak van de rechter ook niet goed, maar men heeft gebogen voor de uitspraak van de rechter. Dus dan moet VLS maar buigen voor de oordeel van de rechter, sorry. Oké. Inderdaad, maar meneer Nerkus, de verkiezingsmaand, periode en iedereen doet propaganda. Ja. Iedereen doet propaganda. Oké. We hebben gezegd dat er veel jugu is tussen bepaalde partijen. De ene scheldt de ander uit. En het zijn gewoon de leden, hè, de burgers, die gekleed zijn in zo'n kleur, trui. En dan zoeken ze ruzie met anderen. Moet het zo zijn in 2025? Kijk, het komt doordat de samenleving een beetje verziekt is geraakt de afgelopen 4,5 jaar. Toch, door deze regering. Waarbij ze prolongeren niet etnisch te zijn, maar zich volledig etnisch gedragen. Precies als, neem maar één voorzitter van een hoofdstembureau. Toch? En voor mij mag hij naar de rechter gaan, want ik heb het bewijs. Toch? Als voorzitter van een hoofdstembureau kan je niet op het commissariat Noordoost zitten, toch? En racistische uitspraken doen in een vergadering met jouw mensen. Toch? En wanneer andere mensen gaan reageren, toch, dan word je boos. Maar je hebt een racistische uitspraak gedaan. Toch? En zo gedragen enkele van de andere voorzitters van de hoofdstembureaus zich ook. Toch? En dat is fout. En dit gedrag van deze regering, toch, vanaf de top tot de laagste persoon, toch, heeft ervoor gezorgd dat de samenleving nu op het punt is waarbij er eigenlijk alles kan zorgen voor een spanning, voor een probleem. Toch? En dan ga je naar mensen krijgen die tegenover elkaar staan, toch, in de politiek. Maar alleen wil ik ze vragen, toch, om zich niet over de streep te laten trekken door de anderen. Want soms worden dingen uitgelokt. Toch? En ik wil vooral mij NDP'ers vragen om zich niet uit te laten lokken, toch, door figuranten van de andere politieke partijen. Toch, die dingen willen doen en dingen uitlokken zodat u gaat reageren. Toch? Zodat men kan zeggen, kijk, de NDP is niet netjes, de NDP vecht en de NDP scheldt uit en de NDP is racistisch enzovoort. Dus ik wil jullie vragen om niet te reageren op kwakzalverij van idioten hier. Ik heb u nu pas achter de camera gehad, u had het druk, maar het topic oor kan dit, Chingso. Maar hoe staat het, wat vindt u van de brug die ze hebben opengemaakt hier, Saramaka kanaal? Want ze zeggen het heeft een scheur, maar Bouta Highway heeft ook een scheur. Bouta Highway had niets. Ze hebben geld gevreten door een goede geasfalteerde weg. Zelfs wat ze op Saramaka hebben gedaan. Die weg heeft niets, toch? Maar omdat er nog wat geld was in het budget, toch? En ze wilden het geld niet anders allokeren en ze wilden het geld opvreten, hebben ze een goede weg opengemaakt om weer te asfalteren. En bij die brug, je kan niet een brug sluiten voor bijna een jaar, toch? Om het te maken. En de aanloopwegen laat je zo. Wat voor idioterie is dat? Toch? Ik bedoel van, ja, maar als je een regenboogminister hebt daar op openbare werken, wat verwacht je anders? Regenboogminister? Ja, hij is een regenboogminister. Wat bedoelt u met regenboog? Zijn pols is kapot. So, hij rijdt een VW-Kever, die motor is achterin. Maar ook toe, Kopenhagenstraat is ook, nee niet Kopenhagen, de Gerard Lashmostraat, ja, heeft ook heel wat problemen. Maar dus wat dat bedoel ik toch, Hernuttenstraat. Hier zo, Willem Campagne. Nee, waarvoor Willem Campagnestraat, maar hier zo, Valencia-straat. Oh ja, ja. Waarom doe je daar niet? Maar je gaat wegen die goed zijn, in goede staat zijn, toch? Daar ga je openbreken en 2, 3, 4 dagen zo laten om het werk te asfalteren. Wat voor idioterie is dat? Ja. Maar ik heb ook vernomen dat een landbouwer waarschijnlijk de opdracht heeft gekregen om een straat te asfalteren. Nu op Nikeri. Luister nou, dat is die weg van Soudri naar Apura. Kijk nou. En zoals ze die 25 miljoen willen stelen. Luister. En ik ben blij dat Baitali ze naar de rechter heeft gebracht. Want die boeverij moet ophouden. Toch?
Je kan niet gewoon en men moet één houden, rekening houden. De overheid is één en ondeelbaar. Toch? Dus, en als OE geen geld heeft, betekent dat de overheid geen geld heeft, dan kan LVV ook geen geld hebben. Ja toch? En als LVV vindt dat ze het werk zodanig moeten doen, dan moeten ze dat geld overhevelen naar het ministerie van Openbare Werken, zodat het daar gedaan kan worden. Want die openbare aanbesteding was al gehouden, voor wat van mij 19 miljoen. Toch? Om die weg aan te leggen en te asfalteren helemaal bij Italië. Bij Italië had dan dat ding gewonnen, die openbare aanbesteding. Dan kan je die man niet stoppen om te zeggen er is geen geld. En dan komt de dieftige minister daar, die 25 miljoen US dollar in comparatie wil stelen. Want zo anders kan je die vertalen. Dat je dat nu hetzelfde gaat doen, hetzelfde werk, toch? Voor 44 miljoen US dollar nu. Het was 19 miljoen gegund. Dan zeg je tegen die man, het kan niet uitgevoerd worden, want er is geen geld. En dan ga je het nu aan je vriendje geven door een onderhandsvergunning, als ik het goed heb. Ik weet niet, als het dat ten goede. Toch? Voor 44 miljoen US dollar, 25 miljoen US dollar meer. En nota bene geef je dat iemand die gewoon een rijspeller heeft. Toch? Weet niets van wegen, weet niets van asfalt. Misschien heeft hij het dan kunnen aanleggen daar om zijn reisveld. Maar dat maakt hem nog niet een ingenieur om een van weg- en waterbouw om een weg te maken. Maar misschien van de zijn zeggen, toch? Want dan moet ik als 25 miljoen, dan moet ik bij Italië nog tegen bij Italië dat luister nou. Ik weet dat wij wel geven om te doen, maar dan moet ik 17 miljoen om bij Italië liti. Tja, dan moet ik rechter en zo de ras, toch? En zo ze persoonlijk ook, die minister in persoon, toch? Je moet die minister in persoon ook voor de rechter brengen. En je moet een schadeloosstelling aan je laten betalen. Want ze zijn dieven allemaal. En ik mag nergens heb het gezegd. En je mag doen wat je wil, je bent een dief. Zo, je bent erg verhit. Nee, je bent niet verhit. Zo. En je opa top een keer. Ja, nee, maar je kan rustig antwoord geven, maar oké. Luister nou, we zijn in politieke tijd, is pagara tijd. Pagara-tijd, inderdaad. If you can't stand the heat, don't go in the kitchen. We zijn nog een dag te gaan, zijn we al in mei. En ja. Als u, ik vroeg mevrouw Visser dan net, als u deze regering, een hele regeringsperiode, een cijfer moet geven, hoeveel zou dat zijn? -1. -1? Ja. In mei wordt Suriname blij. En waar wordt Suriname blij? Chan gaat opzij. Ik zie dat je vandaag echt veel rijdt, hè? Maar oké, meneer Nerkens, laten we zeggen, we hopen het niet natuurlijk, ik blijf gewoon nuchter, maar laat zeggen, de huidige regering wint. Bestaat niet. Luister even, laat zeggen. Wat zal de NDP doen om dus, want je zegt, je moest go fight, Asan, laat zeggen... Ja, de NDP is bezig met de campagne. Oké. Ja? Maar de huidige regering kan niet winnen. Laat me je vertellen. Ja, bravo. Ja, mina kabel. Na politiek tengo de, o dan pagara ting. En ik vind dat iedereen dat die beklagen dat betekent dat je ook kies voor zetel. Maar brief me voor Fugugi. Na 3 nummer. Brunswijk, B en Panay. Voor de rest niets meer. Ja? En dan leg je uitzijde. Ja? Poten niet in. Dan leg je uitzijde. Nou met nog wat trabang. Toch? No koseri los dan abogbo. Ja, mijn man? Toch? Is dat zijde? You partij op IT zetel, want de toesa de bedef somo. En if somo skoifi, IT no mo tangi you. En if je teken een huidig systeem voor de IT, dat de IT tron voor. En walomang in de wegi na itapu. Dus de man no stem. Dus dreta abra, me purwang. Moro voor no de jiera mi man. Ja, moro voor no de. Ano de. En you don't tak no wat chobo mo fotori. Want you take chobo pot you in you partij, make you partij kon chobo make you lasa verkiezen. Ja, toch? Ite kwa kuparif kwa tapasi, toch? En ite kwa masere of volkswagen VW ki versa motor da bakasi swat over straat. Toch? Amasa apistra ma betana betali dorp toch? Amang na of the massa deden no, toch? Bego Pepsi vrouw be wasi. Ja toch? Dat de man was school to zo tot dit toch? Ik vergeet het. Want Pepsi bij Juku af de na wan nefi. Dus you no sapsot kunu ipot in die partij. En morgen dete lonti.
Ja, dus mogen volk 3 no de. Ja, bravo mam lobby you. Toch? You lobby valk, maar me love fight de. Maar ino de in ATV sakba. Me no de ki want meneer Bruis, ik go na gado. Oh. Ama go begin na binnenland. Ama tromos sa mga tapabegi o tek de tiga buda. Di ba mga guys, sabi ta, may kamalis de tiga buda sa mga tek dapat tapabegi. No dito. Ateng di gado begi you put anu tapi ede sakba. To, misabda di sigis matu. Isabi to. Ma attempt sakba. Neem rust. Je hebt het verdiend. Ga ook een beetje rust. Maar die bom die Chan voor je gezet heeft na je zittingsperiode is niet maar. Je gaat het merken wanneer de PG je gaat aanschrijven. Maar hier in Suriname, u zegt het daarnet een bom en de PG, dus dat was aan de city. Maar hier zien we vaker dat grote mensen dus gewoon telemakis demonstreren of wat dan ook. De maar is poekoe. Dek you grabasi ano sheng. Masa pemba no sheng. Begadoti ano sheng na tampum fui ala. Nou, je vindt dat de mais poekoe. Of rennen ze weg of zijn ze bang? Nee, mensen zijn niet weggered, mensen zijn niet bang. Wanneer je veroordeeld wordt en het is onterecht. Nou, je hoeft niet mee te werken aan je gevangenneming. Nergens staat er dat je hoeft mee te werken aan je gevangenneming. Als je wil, doe je dat. Maar laten we dat rustig laten. Dus is die voor dit gesprek. Maar ja, dat het job aan toe Intel Tori. Maar goed. Goed. Intel Tori. Toch, er was al voor zwart over Brugstraat naar de zaal. Het maakt me niet... Of een idioterie maak je me niet druk. Te want dagu. Toch? Teken dagu hok gepot in abob jagi. Dan maar potesef na cheti. Dat kupagi la in skin. Toch? Enige sa sa doon met die leider na dagu. Wasa daga nga si Kona met de kupagi dede. Toch? Fugen yang. Toch? Maar probleem na... Mine de gat bravo je zo goed de dagu dati. Goed, hoe lukt het met de samenwerking tussen de partijleden, de NDP? Want toen jugu de. Jugu. Ik hoorde van er zijn mensen die in de partij voor een andere kandidaat kiezen dan mevrouw Jenny. Kijk, even. Deze idioterie, hè. Is een idioterie. En wat ik ben blij dat de NDP zo democratisch is. Toch? En de mapo aan het takito. Tenoan odi in een bowie of zo'n straat. Toch? En aangezien de NDP een grote partij is. En de NDP uitgestrekt is. Toch? Betekent het dat de NDP veel mensen heeft. En veel mensen gaan praten met elkaar. En bepaalde mensen houden van de een persoon, de andere houden van de andere persoon. Ja, weet je toch? Voordat ik terug ga naar de NDP, ga ik even terug naar de VAP. Toch? En er is toch ook jugu in de VAP? Sorry, er is toch ook jugu in de VAP? Toch? De mannen willen Chan ook niet hebben als voorzitter, toch? De gedoodverfde Brahman. Toch? Is toch Sharman die voorzitter moet worden? Maar ze houden het hush omdat die partij een kleine partij geworden is. Toch? Ja toch? En wat doen ze nu? Ze wachten om te horen. Gaan we Jenny Simons zetten als presidentskandidaat? Dan gaan we Matura voorschrijven. Matura is een mislukkeling. Matura is een mislukkeling. Toch? Kijk wat ze met het leger heeft gedaan. No? Toch? Ik heb het niet gezegd, die militairen hebben het toch zelf gezegd. Je gaat een heleboel militairen wegsturen om te schreeuwen, je hebt besparing. Om een boot te gaan leasen bij iemand die vervolgd wordt in Nederland. Bij een bedrijf die vervolgd wordt in Nederland. Toch? En dan kom je nu hier zo. En dan kom je nu schreeuwen, ja we hebben te weinig manschappen. Dus je jaagt eerst alle manschappen weg om te schreeuwen, je hebt bespaard. En dan ga je een boot leasen bij een bedrijf die voor witwassen en smeergelden wordt vervolgd in Nederland. Ga je daar een boot leasen. En dan kom je nu tegen me zeggen, je hebt te weinig manschappen. Toch? Wat voor idioterie ben je? Dat ben je president materiaal zijn. Dus nou. Zeg aan Matura, ze moet eerst even nagaan. Toch? Ik wil niet op dat vlak gaan. Zeg aan Matura, ze is nog te jong. Huh? Ze is nog te jong in denken. Om het presidentschap te kunnen ambiëren.
Dan gaan we nu naar de NDP. Weer naar de NDP. Mensen, je vindt mensen zijn, mensen houden van... Kijk, mensen mogen van mevrouw Simons houden. En misschien waarom? Mevrouw Simons is voorzitter van de DNA geweest. Ze heeft 10 jaar bewezen wat voor kwaliteit ze heeft binnen de DNA. Voor herstructurering. Om alles in goede banen te leiden. Om de DNA helemaal te automatiseren. Om DNA-TV komt door mevrouw Simons toch? Dat we live DNA-vergaderingen kunnen volgen op de tv en alle herhalingen enzovoort. Komt door mevrouw Simons toch? De hele ordening dat alles zo makkelijk kan verlopen in de DNA qua wetten. Komt door mevrouw Simons toch? Ze heeft alles in elkaar gezet toch? Dus ze heeft de kwaliteiten. Dus als mensen van haar houden, dan moet je die mensen het gunnen. Klaar. En als die mensen vinden mevrouw Simons moet president worden voor hun, is die mensen een goedvinding. Dus ik zie niet wat het probleem daar is van mevrouw Simons. Precies zo zie ik het ook niet het probleem bij meneer Ashwin Adin. Want de NDP heeft zoveel kwaliteit. Toch? Dat er meerdere mensen zijn die het recht hebben die positie te ambiëren. En Ashwin niet het recht de positie te ambiëren. Ja. Omdat, behalve dat hij is een jongere, dat hij ingenieur is. Ja, heeft hij in zijn jongere jaren de moeilijkste culturele organisatie geleid in Suriname, de KUS. Alleen moeilijke oude mannen zitten daar, religieuze mannen. En Ashwin is de voorzitter geweest, jaren van die organisatie. Dan moet je toch wel wat in je maas hebben. Hij heeft toch gefunctioneerd als minister van Onderwijs. Het onderwijs is toch niet op zijn reet gaan liggen, zoals nu bij deze gasten. Hij heeft toch gefunctioneerd als vicepresident. Een van de beste vicepresidenten ooit. En wat het nog mooier maakt voor Ashwin. Hij heeft 1,5 jaar gefunctioneerd als president. Omdat meneer Boudersen toen een beetje ziek was. Hij moest operatie ondergaan enzovoort. Ashwin heeft toch alles gedaan. Hij is toch gedecoreerd in India. Dus mensen moeten ophouden met die idioterie. Ashwin heeft het volste recht te ambiëren. Hij heeft het recht om het te ambiëren. Wat voor idioterie is dat? Dus al die comedianten, dat is ernstig jaren. Misschien moet men voor iedereen beginnen te bidden nu hier in dit land. Want ze hebben het doen. Paulus had gelijk. Bepaalde mensen zijn gek hier in het land. We moeten voor ze bidden. Ja, kijk, André Misikaba. Die man die, je ziet gewoon dat hij de kracht heeft van de Heer daarboven in zich. Maar, nee, laat me uitpraten. No kot me voor. De André Taki, je voelt het tot in je beenderen. Mag André daar geen positie ambiëren? André mag. Want hij heeft de kennis, hij heeft de kunde. Ophouden met gekkigheid. Hoe mevrouw Boutersen daar is. Mama verkondigen. Is iemand die van wanneer bravo Karen recruit. Maar bravo, je vergeet dat ben je bij de lijfwacht van recruit. Naar een lijfwacht van commandant. Dat je bent dit toch? Dus je zegt bij beschermen recruit in een sabi. Vergeet die je bag recruit. Maar die beschermen recruit, je ne leren, sa recruit en leren. Ta recruit en leren van a commandant. Je na knap en look wat in bescherm. Dat was je werk. Dus liever recruit wat een recruit leren. En een recruit op promoveren. En aan een trolleefwacht. En zij heeft toch perfect gefunctioneerd als first lady. Hoeveel projecten heeft ze niet gedaan? Die geen van de anderen hebben gedaan. Is iemand met het hart op het juiste plaats. Heeft veel geleerd van de vorige president. Bijna wil je zeggen dat wanneer ze praat, hoor je de vorige president praten. Dan mag ze geen recht hebben om wat te ambiëren. Ze mag. Als ze het wil, is het iets anders. Dus wanneer mensen een keuze maken, moet je het aan de mensen laten. Kijk, een jongere Tashana Loché. Heeft ze geen recht? Ze heeft recht, ja. Ze heeft toch 5 jaar gefunctioneerd in de DNA. Ze heeft toch de stempel gedrukt. Stefan Chang heeft toch ook zijn stempel gedrukt. Melvin Bova heeft ook zijn stempel gedrukt. Kijk, Sergio Akimboto.
Kijk tot welke hoogte hij Gasalco heeft gebracht. Ja? Mag hij dat niet? Ik bedoel van, laten we elkaar nu niet voor de gek komen houden in dit land. En laten we elkaar niet laten stoken van buitenuit. Ja? Van buiten de partij. Ja? De patjakkers. Ja? Die eigenlijk de partij eerder in elkaar zien storten dan zien groeien. Ja? En dan gaan we reageren op die idioterie die zij verkondigen. Ja? En er zijn 5 elementen, ja. Ja? Ja? En dan ga ik je uitleggen. Ik heb die 5 elementen al, 4 van ze al uitgelegd. Ja? Je hebt water, lucht, zand en vuur. En de 5e element is ether. Ja? Energie in de lucht. Ja? En dan heb je dan mevrouw Bouterse, mevrouw Simons, Ashwin Adin en André Misikaba. Als de 4 elementen. En de ether als element in dit geheel is deze Delano Bouterse, want hij staat tot hoge leven opgenomen. Ja? En dat is het. En zet jullie dat goed in je hoofd. Ja? Voor zij die denken dat ze het beter weten. En geloof me, jullie weten dat ik heb niets te verliezen, maar Nerkus heeft het gezegd. En dan wat? En dan wat, ja. Oké, Smeer piscine, kom weer. Waarop ik wou komen. Ze zeggen vaker van, ja, een pastor mag niet in het DRA gaan zitten, mag niet bemoeien met politiek. Waarom? Kijk, ik ben blij dat men dat zegt. Maar het kan. Anderen heeft bewezen de scheiding te kunnen maken ten opzichte van andere pastors die in de situatie van Paulus zijn en Saulus willen worden. Niet van Saulus naar Paulus, maar van Paulus naar Saulus willen gaan. Ja? En zichzelf ook het presidentschap ambiëren. Rijmer ambieert het toch ook? Is dat het probleem als Rijmer ambieert? Het presidentschap. Is het een probleem als Matura het ambieert? Zelf de voorzitter van de NPS, toch, die niets doet. Alleen kwek in een liedje. Toch? Hij ambieert zelf om president te worden. Is het een probleem? Nee toch? Maar wanneer Ashwin het zegt, is het een probleem. Toch? Luister nou, laat me dit zeggen. Ashwin, dit is voor jou. Toch? Hier zo aan de Verraderstraat. Want maar bij Tanfosi, maar bij Karama, Bassi Strok. En Bassi Strok, bij apart tekst voor zijn deur. En de tekst was: laat haters haten, laat praters praten, laat nijders nijden. Maar wat God mij geeft, kan geen sterveling mij ontnemen. Toch? En dat is het om Ashwin te sterken in zijn traject, toch, naar de verkiezingen toe. En ik, Mike Nerkus, heb het gezegd. Punt. En dan maak je tak zo gangster idee. Altijd midden zo. Mine, ik zet geen, ik weet geen doeken om mijn mond. Okay. Ja dan? Okay. Ik kan soms heel aardig zijn, maar soms moet je dan ook even de werkelijkheid zeggen. Ja? Look at idee, hoe die naar foto in Waka. Toch? En kon de markt met mevrouw Bouterse, Ashwin Adin, André Misikaba, Marengo, wie nog meer, Ansadi, Jennifer Vreedzaam. Maar een hele groep. Die Sher van Coroni was er ook bij. Ja? Allemaal waren erbij. Ja? Liepen. En wie heeft me Brasa gegeven? Je raadt het nooit. Mijn aardsvijand van 2020. Ja? Pakito. Lof op. Ja, hè? Ja? Met de machine dat una trobi. Wilobing. Ja? En dan moet toch kunnen. Is dat weer dat? Dus laten we dit laten hoor. Is dat weer dat? We zijn in een andere sfeer en we gaan ons niet druk maken met mensen die eigenlijk het werkelijke niet meester zijn, maar meer in het geesteszieke wandelen. Goed. En meneer Nerkus, als laatst. Wat kan je dingen, propaganda's noemen? Lukt het met de NDP? Ja, bij de NDP gaat het gaat vooraf, gaat mooi. Toch, ik denk dat ik volgende week of zo ga ik je vragen op te komen. Dan ga ik ook een paar truitjes hebben van een aantal van de mensen die zich kandidaat hebben gesteld. En dan wie wil mag die truitjes komen halen. Ik ben NDP'er. Elke NDP'er. Van mevrouw Simons op de lijst als nummer 1. Tot mevrouw Bouterse op de lijst als nummer 51. Die mij zijn of haar materiaal geeft. Toch?
ga ik verdelen. Toch? En ga ik ook promoten. Want ik promote de NDP. Toch? En geen enkele andere partij. Toch? Geen enkele andere partij. De NDP. Toch? En elk van de 51 mensen, want meneer Belfort is afgevallen. Elk van de 50 mensen zijn NDP'ers. Dus ik promote ze allemaal. Alleen zeg ik dit. Mensen, uw stemkaarten gaat verdeeld worden vanaf donderdag. Ik denk donderdag gaan ze beginnen. En ze gaan de president gaat de eerste persoon zijn die als gewoonlijk de stemkaarten kreeg. Zijn stemkaart kreeg. Toch? En ik wil hem heel veel geluk wensen bij deze verkiezing. Alhoewel u weet dat hij gaat verliezen. Toch? Maar ik wens hem toch nog geluk in zijn verlies. Toch? En dat hij zijn stemkaart dan in ontvangst neemt om de samenleving te tonen dat hij toch sportief is. Toch? En mensen, als u nu thuis gaat zijn, laat uw ID-kaart thuis, zodat de mensen uw stemkaarten kunnen achterlaten. En als u bent verhuisd op de plek en u kan uw ID-kaart daar niet achterlaten, want u woont niet meer daar. Toch? Wanneer de eerste ronde voorbij is, toch, kan u naar het commissariaat gaan van uw resort, toch, om daar, of het bestuurskantoor van uw resort, om daar uw stemkaart te gaan halen. Maakt niet uit waar van Suriname u woont. Er is een BO-kantoor, toch? Dan kan u daar naartoe gaan om uw stemkaart te gaan halen. Zodat u op 25 mei toch naar de stembus kan gaan en uw stem kan uitbrengen op de partij en de persoon die u wil. Toch? En ik wil ook even aangeven, toch? Dat is voor, ik praat nu voor de NDP, voor mijzelf, want ik NDP'er ben. Het maakt niet uit op wie u wil stemmen van de NDP. Toch? Zolang u maar stemt op iemand van de NDP. Stemt u op wie u leuk vindt. Vindt u Jenny Simons leuk, dan stemt u op Jenny Simons, want u weet waarom. Wilt u stemmen op Ashwin, Michael Ashwin Adin, dan stemt u op Adin. Toch? Wilt u stemmen op André Misikaba, dan stem je op Misikaba. Toch? Wil je stemmen op Jamiro Pink, dan stem je op Pink. Toch? Wil je stemmen op wie die jongen weer, Stefan Chang, dan stem je op Stefan Chang. Wil je stemmen op Ingrid Bouterse, want jij zegt je bent 51 en je staat achter Bouterse en je wil Bouterse de laatste eer bewijzen en Juna Bautist 51 je kleuring. Zo simpel is dat. En zo kan je zo doorgaan. Wil je stemmen op Tatiana Loché, dan stem je op Tatiana Loché. Toch? Wil je stemmen op Marengo van Para, toch? Die lange jongen van Para, toch? Die zijn hart heeft op de juiste plaats, dan stem je op Marengo. Goed, dank u wel meneer Mike Nerkes dat u uw tijd vrij heeft gemaakt voor Cultuur TV en Utakbaka. Yes. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man niet veilig staan.
Dorobaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos komu sabe kisi. Fu en Kondere Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afronto yu kulturu. Nanga different rutu famiri. Different rutu famiri. Bas Berg en Friend nanga warimbo krioro. En loop 3 uur bakadina. Surinaamse keuken aanwezig. You sabi fa atori dis egomorofara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventixshop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Buy je kaarten no! Mama Horbaka Juno. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. www.culturo.com for the generation then.